raam. Snel opstellen aan het raam. Sorry. Meer dan 60 leerlingen zijn betrokken bij een uitvoering waarin zij zelf muziek hebben gemaakt en hun eigen teksten hebben gemaakt, gebaseerd op teksten die ook Mahler heeft gebruikt voor zijn symfonie. Wij zitten hier in Den Haag in een project waar 4 partijen mee aan de slag zijn gegaan. Die 4 partijen hebben 3 scholen gevonden, 2 in Den Haag. Dat wil zeggen het Haganum, waar wij ons op dit moment bevinden, gymnasium, en de Vrije School en het Montessori Lyceum in Amsterdam. En samen bereiden wij een stuk voor, gebaseerd op Mahlers derde symfonie, die volgende week vrijdag de 25e in het Concertgebouw gespeeld wordt door de Berliner Philharmoniker onder medewerking van het Groot Omroepkoor van het Muziekcentrum voor de Omroep. Fight for your goal! And what our idea is to actually get young people to meet together, to make music together and to create music together. But it's also to get them to know the life of Mahler and what and how Mahler composed. To actually get to know Mahler as a person, what preoccupations did he have as a composer, and what we also are trying to do is to, with the musicians of the Berliner Philharmoniker, create the feeling of the joy for music, the passion for music, and actually that we can all create. Wat ze gedaan hebben, de workshopleiders, is volgens een methode, de Guildhall-methode, de kinderen zelf laten componeren. En wat je dan op een gegeven moment krijgt, je verdeelt de kinderen in groepen en je krijgt allemaal blokjes, een soort celletjes van op zich staande stukken. Maar door rekening te houden met toonsoort, met ritme en een textuele soort eenheid te bewaren, kun je dat uiteindelijk aan elkaar plakken. En dat is wat we vanmiddag hier op het gymnasium gaan proberen, om dat als een geheel te maken. En wat natuurlijk nog wel een hele verrassing wordt, is hoe het Montessori Lyceum Amsterdam daar dan in gaat passen. Want die zien we dus voor het eerst donderdag in het Concertgebouw. Dus het wordt nog heel spannend hoe dat een eenheid gaat worden. 1 keer spijbelen is eruit. Ik doe dus muzieklessen hier op school. En de Berliner Philharmoniker hadden niet begrepen dat wij meededen. En ik was er al van uitgegaan dat het zo was. Een misverstand. Dus nu hebben we eigenlijk maar 2 repetitiedagen. Wat trouwens meer dan genoeg is om iets moois te maken. Maar niet met instrumenten. Dus een focus op koormuziek. Of op zang. Is ook prachtig, want dat zit in de derde van Mahler ook uitgebreid. En de leerlingen die ik hiervoor heb gevraagd, dat zijn ook leerlingen die zich voor zingen interesseren. And my part is to get everyone together in the boat and sort of overlook how the classes are divided up, that the students know where they have to go, that everyone has their instruments, that I also sit within the workshop and keep the record of how the piece develops and what is needed. Also have the link to the teachers and the musicians and everyone involved in the project, inform everyone of changes, so sort of keeping the strings all together. Chaos control if you want. We've taken some elements like a melody line or rhythmical pattern from the original version of Mahler's Third Symphony. And especially we've talked about the themes of what Mahler had in the music. You can do your solo here after Erwacht. We actually do give the students quite a bit of background information so that Mahler as a person comes alive. We tell them about the symphony, what each movement is about, and there's one very beautiful movement, the fourth movement, which is What Mankind Says to Us. It's based on a poem by Friedrich Nietzsche, and so actually the students are looking at this poem in German and creating their own music to that, as well as actually creating their own texts to the other movements, which are beautiful. There was actually a subtext that Mahler provided. He didn't use it later on, but the movements are what the flowers tell us, what nature tells us, what man tells us, what love tells us, and I've left one out.
children. Ich schlief, aus tiefen Traum bin ich erwacht. That is your solo. Hoe vind je het nou om straks in het Concertgebouw te spelen? Dat lijkt me echt heel gaaf. Ja, leuk. Er hebben heel veel beroemde mensen gespeeld en dat ik daar dan ook sta, dat is best bijzonder. Concertgebouw of Paradiso? Concertgebouw. Paradiso. Nee, Concertgebouw. Paradiso. Concertgebouw. Concertgebouw. Dus wij zijn hier eigenlijk in een situatie die wij niet altijd zo mooi hebben. Namelijk dat je heel veel begaafde jongeren hebt die dan ook met heel veel enthousiasme dit soort muziek willen maken. Wat ik er zo leuk aan vind is dat het hele simpele opdrachten zijn. En dat de leerlingen daar op een hele serieuze manier mee omgaan, zodat het heel snel tot een heel erg mooi resultaat leidt. We've been working in Den Haag for 6 days now in Amsterdam. There are fabulous, wonderful things that the students have composed. When the orchestra comes to town, the students will be listening to the general rehearsal and then performing their own piece. And I think it's going to be a beautiful day. Ik vind het echt geweldig wat ze doen. Het is een samenwerking met de educatieafdeling van de Berliner Philharmoniker. Een samenwerking met de Haagse Vrije School, het Gymnasium Hameganen, het Muziekcentrum van de Omroep in Nederland, het Concertgebouw in Amsterdam en het Goethe-instituut. Dus het zijn 5, ik moet niet vergeten, het Montessori Lyceum in Amsterdam. Het is een vrij grote samenwerking, internationaal.